Hoi, ik zit in de auto. Ik heb net geparkeerd voor de locatie in Nieuw-Rijzenburg. Daar ga ik naar binnen om een dienst medewerker wonen en welzijn te doen. Dat doe ik voor het eerst, dus ik voel een beetje gezonde spanning. Maar ik heb er ook heel veel zin in. Tot zo! Dit is afdeling C3. Iedereen heeft net gegeten. De collega's zijn druk met de zorg. Hier is het kantoor. Toen ik net binnenkwam waren ze er allemaal. Maar nu zijn ze alweer allemaal vertrokken om de bewoners te helpen.